We beginnen dit avontuur in minnetien. In Engeland dreig het oorlog en alle man moet haar land verdedigen. Op een oorlog? Verliezen die toch ik? Bregen en vrijheid? Ja, dat klopt. Maar nou rint het oors. Allemaal. Limmer los! Aha, we hadden er, Wendy! Kom, net dat je achter je. Kom nou. Smeegt! Neem ze bijna onder! Ai, kapitein. Scoren me Jiske verdrotten! Anker op, tros los! Barg het grutziel, wij gaan! Die akelige, misleerde puber, ik zal hem krijgen! Ik zal hem krijgen! Het verhaal eindigt altijd hetzelfde. Peter roept, vaarwel Wendy. En dan roept Wendy waarom. Ik zal altijd in die leeuwen. En Wendy leeuwde in hem. Altijd.